Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. Na de broodvermenigvuldiging dwong Jezus zijn leerlingen in de boot te gaan en alvast naar de overkant te varen, terwijl hij het volk naar huis zou zenden. Toen hij het volk had weggezonden, ging hij de berg op om in afzondering te bidden. De avond viel en hij was daar alleen. De boot was reeds een heel eind uit de kust verwijderd en werd geteisterd door de golven, want zij hadden tegenwind. Tegen de morgen kwam Jezus te voet over het meer naar hen toe. Maar toen de leerlingen hem zo over het meer zagen gaan, raakten zij van streek, omdat zij een spook meenden te zien. Ze begonnen te schreeuwen van angst, maar Jezus zei onmiddellijk tot hem: Wees gerust, ik ben het, vrees niet. Heer, antwoordde Petrus, als gij het zijt, zeg mij dan dat ik over het water naar u toe moet komen. Waarop Jezus sprak: Kom. Petrus stapte uit de boot en liep over het water naar Jezus toe. Maar toen hij merkte hoe hevig de wind was, werd hij bang. Hij begon te zinken en schreeuwde: Heer, red mij. Terstond stak Jezus zijn hand uit en greep hem vast, terwijl hij tot hem zei: Kleingelovige, waarom heb je getwijfeld? Nadat zij in de boot gestapt waren, ging de wind liggen. De inzittenden wierpen zich voor hem neer en zeiden: Waarlijk, gij zijt de Zoon van God. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, Jezus had niet voor niets Petrus uitgekozen. Een visser die het gewend was zijn leven eigenlijk op het spel te zetten. In een boot te varen zonder waarschijnlijk dat hij kon zwemmen. Want ook zwemmen heeft natuurlijk in groot open water heeft geen nut. Het is altijd te ver om te kunnen zwemmen, de kant te kunnen bereiken. En Jezus die kiest Petrus uit. Petrus, iemand die houdt van hard werken en de problemen bij de horens vatten. Een beetje nors, een beetje ruw. En nadat hij bekomen was van de angst en het schreeuwen en hij Jezus herkende, was zijn vrijmoedigheid zo groot dat hij zei: Laat mij ook over dat water lopen. Maar goede vrienden, wat heb je daaraan om over dat water te kunnen lopen? En dus Jezus, waarschijnlijk met een glimlach op het hart, hij zei tegen Petrus: Kom maar. Petrus die stapt uit de boot en verdraait het water onder zijn voeten, blijkt draagkracht te hebben. En hij begint naar Jezus toe te lopen. Totdat hij zich door de omgeving laat beïnvloeden. Het is water, dat kan niet. Het is storm, dat is beangstigend. En omdat hij zijn aandacht van Jezus afleidt, begint hij te zinken. En dan begint hij: Heer, red mij. En Jezus is natuurlijk niet zo dat hij hem laat verzuipen. Nee, Jezus steekt fijn de hand uit, grijpt hem vast. En dan komt wel een hele weemoedige uitspraak van Jezus namelijk. En die geldt ook voor ons. Kleingelovige, waarom heb je getwijfeld? Dat komt uit een heel diep hart van Jezus, want hij is die Petrus op aan het voeden van: je hoeft niet te twijfelen. Je kunt gewoon op mij vertrouwen.
En in dat spel, goede vrienden, zitten we allemaal in ons leven. Dat wij aan Jezus vragen, aan God vragen, dat wij niet twijfelen. Want alles wat we hebben, alles wat we bezitten in deze wereld, we zullen het allemaal achter moeten laten. We zullen alles los moeten laten. Onze gezondheid moeten we op een gegeven moment loslaten. En dan moeten we het vertrouwen hebben, het geloof hebben, dat God een beter plan met ons heeft. En dat, goede vrienden, dat mag dan worden voor ons kleingelovigen. Wat fijn dat je niet hebt getwijfeld. Amen.